In deze video maak ik dus een snoeppot met jullie. En op de snoeppot plakken we folie van de Action. Hallo allemaal, welkom. Wat fijn dat je weer kijkt naar een video van mij. Het zou fijn zijn als je even op liken drukt, duimpje omhoog. Een reactie mag altijd. En abonneren is natuurlijk ook wel echt super top. We gaan dus vandaag aan de slag. Ik heb dit dus gevonden bij de Action. Het kost nog geen 60 cent was het, geloof ik. En daar heb je echt... Ik kan het niet eens helemaal uitrollen, want het gaat nog even door. Het voelt een beetje dun aan. Ik heb expres gekozen. Dit is een beetje een glitter variant en dit is een gladde variant. Dus ik ga ze allebei gebruiken. En het plakt dus vanzelf. Het lijkt eigenlijk een beetje op Bouklon. Ik zie dat dit ook dun is. Dus ik ben benieuwd of ik dit kan snijden met de Joy. Of dat het te dun is. Dit gaan we dus even uitproberen. Om te zorgen dat ik mijn project op de juiste maat ga maken, ga ik naar schablonen. Ik tik hier bovenin even in jar. Dan krijg je een pot. Geeft altijd aan dat deze niet worden opgeslagen in projecten. Nou, er staat Mason jar. En je kan ook kiezen voor Spicebar jar. Allebei niet de maat die ik moet hebben. Daarvoor kan ik hier bij standaard formaat kiezen naar custom. Slotje eraf. En nu kan ik de maat aanpassen. Als hij dan nu zo weggaat, dan kan je de jar niet meer aanklikken. Wel kan je hem hier onderin nog aanklikken. En kan ik die maat dus nog aanpassen. Zo. Nu de jar de juiste maat is, kan ik gaan maken wat ik wil maken. Ik hou hem even heel simpel. En om nu te zorgen dat ik het in 2 kleuren krijg, ga ik zorgen dat ik deze en 2 snoepjes dezelfde kleur maak. En de 2 andere snoepjes een andere kleur geef. Als je er eentje aanklikt en je klikt op shift, kan je een ander erbij selecteren. Dat kan ook nog. In plaats van dat je ze hier allebei aanklikt. En dan kan ik in één keer hier de kleur naar dezelfde kleur veranderen. Roze. En die wil ik graag op de andere kleur. Zo. Ik ben benieuwd hoe het Action folie snijdt. Omdat het is echt heel dun. Het is echt meer Bouklon eigenlijk. Het is niet echt een vinyl volgens mij. Het is echt sticker, zelfklevende stickerfolie. Hij staat er wel tussen, adhesive foil. Dus die gaan we even aankiezen. Bij vinyl zie je adhesive foil staan. Die ga ik gebruiken om te printen. Kijk, het is zo dun dat hij eigenlijk gelijk al door die onderste lagen ook heen snijdt. Ik had hem iets meer naar boven moeten plaatsen. Ik ga dat even proberen. Kijk, ook als ik hem iets meer naar boven leg, dan zie je hier wel zo'n randje zitten. Eigenlijk zijn het nu gewoon losse stickertjes geworden. Deze is een beetje anders. Die heeft hij niet helemaal mooi gesneden, deze. Deze op zich wel.
Bij de eerste ronde had hij... ik trek het ook een beetje kapot, zie ik. Had hij het snoepje wel iets netter gesneden. Zo. Kunnen we op zich wel gebruiken. Gaan we even de tweede proberen, dus het andere papier. Er zit een beetje een bubbel in het papiertje. Dat is wel jammer. Zo. Maar ja, wat wil je ook voor zo weinig cent? Dit kost echt geen drol, gewoon dit. Dit is de ander. Je ziet dat hij hem hier al losgesneden heeft. Als ik hem eraf haal, blijft het ook echt op je mat zitten. Een deel gaat er wel van af, maar je trekt eigenlijk gelijk de achterkant kapot. Je kan de snoepjes er zo uithalen. Pellen is niet nodig. Kijk, de sticker zit nog achterop. Je trekt wel echt die letters er zo uit, kijk. De N is niet echt lekker gesneden. Dus die ga ik even knippen over het randje. Zo. Want de rest is wel los namelijk. Oh nee, hier ook niet. Oh, aan de voorkant zie ik dat hij wel aardig geschreven los is. Kijk, hier zit hij alweer vast. Het is nu wel allemaal los van elkaar. En nu zal ik het dus nog op de snoepjespot moeten gaan plakken. Tot nu toe is dit niet mijn favoriet. Het werkte niet prettig en ik zou dit niet zo snel aan iemand zeggen van nou gebruik het hiervoor. Goed, dat is ook het testen wat ik uitprobeer. Als je iets ronds gaat plakken, en je zag het net al, kijk het rolt. Het rolt eigenlijk weg. Dan kun je gewoon klei pakken, als je dat in huis hebt. Kost niet zoveel geld natuurlijk, een beetje klei. Je legt het eronder en je pot ligt vast. En zo kun je rustig doorwerken en je product afmaken. Om je te laten zien, ik wilde ze nu toch wat schuiner plakken. Ik zal je laten zien hoe makkelijk dit er weer van afgaat. En dat dit eigenlijk gewoon niet zo geschikt hiervoor is. Het zijn echt stickertjes die zo loslaten. Het ziet er wel echt heel erg leuk uit. Ze hebben wel echt leuke dingetjes gekozen. Maar je ziet ook dat het niet echt niet hiervoor geschikt is. Als ik nu hier wat op wil plakken waar net de klei zat, dan moet ik er even aan opletten dat ik het even goed schoonmaak. Vanwege het vet van de klei. Nou blijft het sowieso niet zo goed zitten, dus ik laat het even zo. We gaan even kijken of de paars wat beter plakt. Ik heb nu de paarse geplakt. Die krijg ik wel iets minder makkelijk los dan die ander. Maar dan nog, ik denk niet dat dit in een vaatwasser of wat dan ook blijft zitten. Dus het is zeker niet hiervoor bestemd. En dat wilden we natuurlijk even uitproberen.
Het idee is leuk qua vormpjes. Hier had ik er nog eentje tussen kunnen plakken van een andere kleur. Maar kijk, met je nagel maak je het eigenlijk al zo kapot. Wacht, je ziet het niet. Met je nagel maak je het eigenlijk al zo kapot. Het zit op zich wel. Dus als je het voor iets tijdelijks wil gebruiken, dat kan wel. Maar ja, het is echt wel heel anders dan echt vinyl natuurlijk. Wat logisch is, want dit is zelfklevend folie. Maar op zich, ja, kun je zelf kiezen nu. Ga je het proberen voor die paar eurocent en er wat van maken? Of laat je het gewoon zo? Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt top zijn. En tot de volgende keer.